Leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog van ons grote avontuur hier in Hongarije. Het is vandaag dinsdag 9 juli. De wekker ging weer lekker vroeg. Voor 5 uur ging de eerste wekker weer af. En dat betekent dat het warme dagen worden, zoals ik al gisteren in de vlog had gezegd. En als je de vlog van gisteren niet hebt gezien, kijk die vooral. Want het ruikt hier helemaal naar pruimen in de woonkamer. We gaan naar buiten. De planten moeten nog water krijgen. Gisteravond hebben we dat niet meer gedaan, dus dat gaan we nu doen. En dan gaan we er weer een nieuwe dag van maken. We wensen jullie heel veel kijkplezier. Alle plantjes hebben weer goed veel water gehad. Een goede slok drinken. Maar ik moest even mijn meloenplanten weer even opnieuw opbinden. Maar die meloen daar, dat is echt niet normaal. En er zitten er nu al 6 aan. 1 hele grote en 5 kleintjes. Dus dat is wel mooi. Natuurlijk, wat is nieuws? Nieuws, eet smakelijk. Het is momenteel 8 uur in de ochtend nog. Ja, ja. Het is al 28 graden. We lopen alweer te zweten en te puffen. Ik ben in de moestuin onkruiden aan het weghalen. Patrick is hier de oprit gelijk aan het harken. Sommige plekken liggen nog een bultjes met greffel. Dus hier is hij nog gelijk aan het harken voordat hij straks een keer met de wals eroverheen gaat. Dus, maar het is best wel warm nu alweer. Maar we gaan niet klagen. We gaan niet klagen. De zon schijnt nog steeds, dus we gaan niet klagen. Al willen we wel graag een spetje regen. Nou, sinds gisteren doet de auto gisterochtend een beetje apart, vervelend. Hij laat ons eigenlijk een beetje soort van in de steek. Heeft hij nog nooit gedaan, sinds we deze hebben. Mercedes, kom op in. Mercedes, nooit aan beginnen. Dat is sowieso niet ons merk, maar ja, hè. Dit kwam toen op ons pad, dus... Maar jij denkt dat het de accu is? Eken, ja dus. Dat betekent ja, voor de mensen die niet weten wat Eken is. Dus we gaan even een andere accu erin zetten. Zo. We hebben er toch genoeg, hè? Zoveel machines hier op de werft. En dan gaan we kijken of dat het probleem is. Want ja, het is niet handig als je ergens staat in de bloedhitte en de auto scheidt ermee uit. Of je wilt hem starten en hij start niet meer. Vooral als je bijvoorbeeld de maanboodschappen gaat doen en je allemaal koelkastspullen hebt. Of als je gewoon een dagje weg bent en je wil heel graag naar huis en dan sta je in de bloedhitte. Is hij er nou nog niet uit? Grapje. Doe het zelf. Nee, want ik ga de keuken opruimen. Ga jij dat anders doen? De afwas doen en zo? Dat zou ik wel willen, hè? Dat zou ik wel willen, ja. Dus een keer van taak verwisselen. Zal ik een keer sleutelen en dan kan jij het huishouden doen. Zijn de taken te goed verdeeld hier? Ga je doen, bakkes? Heb je dorst? Heb je dorst? Heb je nog drinken? Zullen we eens koekeloeren? Zullen we eens koekeloeren? Hebben we nog drinken? Ja, we hebben nog drinken. Wil je vers drinken? Hè? Wil je vers drinken? Vrouwtje gaan pakken. Wacht dan. Er zit niks in. 2 tellen, lieve schat. Let op, let op. Let op, let op.
Let op dan. Ja. Moet iets uit de slang drinken. Pas op, Ies. Nu heb je het er alles neffen. Hé, hey, lompert. Zo ja. Oh, wat zijn jullie toch schattig. Wat zijn jullie toch schattig. Dan heb je de bakken wel weer vies, hè? Moet ik ze zo op de weer verschonen, Ies? Het is warm met bakken. Het is warm, ja. We gaan zo naar binnen. Want dat is het voor jullie ook te warm buiten. Staat daar nou het jaartal op de zijkant, of niet? Wat zei je? Hij is niet goed meer, hè? Nee. Oh, maar de veiligheid er ook bij. Dat zorgde goed voor de auto ook wel. Hij is niet meer oké. Kan ik het daarop aflezen? 2015 staat er... Hij is er nog ingekrast. Ja, er zit niks ingekrast. Dus ja, hoe of wat? Dan is het in ieder geval... Ja, als we daarvan uitgaan, is het natuurlijk niet aangekrast. Op 2015. Maar ja, dat is de laatste datum die erop staat, die het kan zijn. Of het kan zelfs 2013 zijn. Ja. Nou, als die van 2015 is, is het sowieso 9 jaar oud. Dus het is logisch dat het een keer kapot gaat. Al is die van de Ranchero ouder, zei hij, hè? Maar die is echt heel krachtig, die accu. Daar zijn we altijd heel blij mee geweest. Ja, jij toch? Je zegt alle twee. Nou ja, toen we hem aan het restaureren waren, ja. Als hij dan weer een keer van zijn plek af moest en zo. Toen deed hij het gewoon. Hoefde hij niet nog een half uur te wachten of een half jaar te wachten tot hij hem op moest laaien. Want ja, dat ding hebben we samen gerestaureerd. We hebben 7 jaar over gedaan samen. Maar nee, dat ook wel. Terwijl Patrick bezig gaat met de... accu's. Om te kijken welke accu we erin kunnen gaan zetten. Of dit van de Ranchero wordt, of dat het van onze Dexter. Wij noemen het Dexter, maar het is een Dexta vochttrekker. Of dat die de accu erin gaat. Dan ga ik even hier de afwas doen. En alles voorbereiden, zodat we straks samen binnen in de koelte de primer schoon kunnen maken. Jullie hebben die zonnestralen, die lichtstralen van die lamp. Ja, dat komt in de zomer, is het gewoon bij alles potdicht zitten. Dus dan is de... lichtkwaliteit minder om te filmen in huis. Maar ja, het hoort erbij. Maar nu willen we in ieder geval alle koelte binnen de primer schoon gaan maken. Al zullen we niet alle primer schoon krijgen vandaag. Maar dat we in ieder geval het begin hebben gemaakt. Want het wordt bloedjes heet. Het is al bloedjes heet. Ja, dat blijf ik maar zeggen. Dat is ook onzin. Ik ga afwassen, want daarna is het eerst koffietijd weer. Accu 1 van de Ranchero, die gaat niet passen. Accu 2 van onze trekker gaat niet passen, die is weer te groot. En nou is die bij de kraan aan het kijken. En anders wordt 1 online bestellen. Ja, het is niet anders. De accu is echt gewoon helemaal kapot. Die doet echt gewoon niks meer. Dus we zijn blij dat we gisteren dus nog wel naar het Balaton konden. Dat de auto toe startte, uiteindelijk. En dat we toen uiteindelijk... Toen we vanuit de uitzichtpunt naar huis reden, dat hij toen uiteindelijk, na een aantal keer proberen, dat hij toch wilde starten. Anders hadden we daar stilgestaan. We doen eerst netjes wachten op de baasbakkers voordat we het koekje eten. Ja? Als de baas eraan komt, dan hebben we koffietijd met eigen gemaakte appelkruimeltaart. En jullie koekje ligt er ook. Maar je doet eerst even wachten tot de baas er is. Ja? Je wacht tot de baas er is. Dan mag pas jij een koekje. Ja. We doen koffietijd met z'n allen, hè? Ja. Ja, we doen koffietijd met z'n allen. En daarna gaan we weer verder. Dan gaan we aan de pruimen beginnen, Bak. Die jij zo lekker bent. Ja. En jij ook trouwens. Oude snuit. Hey, Ies. Oude snuit. Ga je zo snuit? Ik hoor de autobakkers. Dus de accu van de kraan. Die heeft hem weer aan de praat. Afblijven van de koekjes. Hij doet het weer. Joepie. Dan hebben we in ieder geval vervoer tot... Ja, nou daarom. Maar we hebben in ieder geval vervoer totdat we een nieuwe accu hebben voor de auto zelf. Tot die tijd, als er iets gebeurt, bakkers, kunnen we alsnog weg.
Ja, want je weet het nooit. Het is toch altijd handig om je auto te hebben. Nee? Ja. Het kan ook zonder, maar hè. Moeten we met de dekster naar de boodschappen doen? Of, dan mag je niet meer, hè? Ja. Ja. Mag zoveel niet. Bak is dus zo druk, want ze wil zo graag dat koekje van jou. Welk koekje? Ja. Jotjo klikt hem los. Je bent ook een bandiet, hè. Die telefoon moet oplaaien. Je kan hem ook gewoon daar leggen. En dan hoef je niet zulke rare... Hup, trek hem weer los. Oh, ik ga het achterover. Ze was zo druk aan het wachten op jou. Waar blijft mijn koekje? Waar blijft de baas? En dan vind je het gek dat die hond gek loopt te doen om voor een koekje. Maar het zachtjes. Doe het zachtjes. Jij ook niet. Zachtjes, hè. Oh. Easy, dan moet je opkouwen. Dan moet je niet in één keer doorslikken. Het is geen worst die je van de buurvrouw krijgt. Die je in één keer doorslikt. Het is een koekske. Dan moet je op knauwen. Goed knauwen en dan doorslikken. Doe er een aan. Hallo. Ben je zo moe? Heb je het zo warm dat je hier bij de baaien ligt? Vrouwtje is klaar met rust hoor. Vrouwtje gaat aan de pruimen beginnen. Ja. Bed weer opdekken. En dan gaan we weer aan de pruimen beginnen. Ja. Het is zover. Ik ga beginnen aan de pruimen. Ik heb het eerste deel pruimen gewassen. Hiernaast me staat nog een hele volle krat. Ik heb nou twee vergieten. Die zitten vol. Die is nog van het grijze krat. Maar vorig jaar gaven onze kersenboom en onze pruimenboom bijna geen vruchten. Dus toen dacht ik nog niet van nou ik ga een kersenompitter en pruimenompitter kopen. Want ja, die paar pruimen, die paar kersen. Dat is niet zo boeiend. Maar dit jaar is het toch een andere koek. Hij hangt helemaal vol. Hebben jullie gezien in de vlog van gisteren. En nou ga ik ze ontpitten. Maar ik weet nog niet wat de beste truc gaat zijn met de hand. Want de auto, zoals jullie konden zien, die heeft ons in de steek gelaten. Nou doet hij het wel even tijdelijk met een andere accu. Maar die accu is eigenlijk niet zo goed. Want die moet eigenlijk een andere accu voor de auto zijn. Dus Patrick, als je vraagt, je afvraagt wat Patrick aan het doen is. Die zit buiten de tuinkamer. Zal niet lang meer duren, want dan heeft hij bloedeet en dan moet hij ook naar binnen komen. Want normaal zit daar de waaier, waar Bakkers net bij lag. Maar die hebben we gisteravond in de slaapkamer gezet, omdat we het zelf ook al fijn vonden. Dus die is daar weer bezig om op internet te surfen ervoor. Hij wilde ook nog pootaardappels, had hij al gevonden van de week. Dus die wilt hij ook bestellen, want die pootaardappelen kan je tot en met augustus zetten. Dus zullen we wel eind deze maand ook in de grond hebben, of begin augustus. Nog een keer. En hij moest nieuwe lenzen bestellen. Maar ja, ik ga dus alvast beginnen aan die pruimen. Nou heb ik hier een heel hard kunststof rietje. En nou weet ik niet of ik hem zo erin kan. En dan hopelijk zo de pit eruit kan duwen. Kijk. Dat is ideaal. Moet ik ze alleen daarna nog snijden. Maar dan heb ik in ieder geval die pit eruit. Want als je hem... Anders moet je hem helemaal... Ik had andere mensen gezien die dan ook geen ontpitter hebben. En die gaan hem helemaal zo doen. Helemaal zo rondom. En dan wil je hem openklappen. Nou ja, hier. Hoe lang ben ik al bezig om hem open te klappen? Ik weet niet hoe lang. Dat gaat ook niet lukken met mijn handen. Dan moet je hem zo er langs heen snijden.
En dan heb je hier die pit. Volgens mij ben ik hier nou al een halve minuut mee bezig en dan ga ik die in een paar tellen. Dus dat ga ik dus niet doen. Ik ga dat gewoon met een rietje doen. En daarna kan ik hem gewoon door de midden snijden. Kijk, want nu heb ik hier en er zit nog best wel veel vruchtvlees aan. Kijk, en deze snij ik gewoon gelijk, huppakee, door midden. Dus, ik denk dat ik mijn tactiek heb gevonden. En als straks Patrick komt helpen, dan doe ik wel ontpitten, of hij. Ik weet niet hoe lang ik het volhoud met mijn handen. Zo, prikken we doorheen. En daar komt de pit aan. Oké. Gaan we het zomaar doen. Hoeveel zijn het er? Ik heb ze niet geteld. Oh, en normaal doe ik natuurlijk wegen. Het is misschien handig als ik deze hier neerzet. Normaal doe ik ze wegen. Alle spullen uit de tuin. Maar ik ga nou pas wegen als ik deze allemaal schoon heb gemaakt. En voordat ik ze ga verwerken, dus na het schoonmaken. Dan ga ik pas wegen hoeveel we uiteindelijk hebben. Want een pit weegt ook al wat. En dat vind ik zo zonde, dat ga ik niet meewegen. Ik hoop dat het rietje het gewoon goed lang volhoudt. Het is een heel hard rietje. Zo gaat het wel goed. Dus, moet je pruimen ontpitten? Heb je ook nog geen ontpitter, zoals wij. En ik ook nu niet kan gaan kopen. Hard kunststof rietje, als je die hebt liggen. Toevallig hadden wij die liggen. Ik drink altijd met rietjes, dus vandaar. Het is niet zo'n plastic, maar is echt, deze kan ik niet buigen. Kijk, ik kan je niet buigen, niet. Dat gaat niet lukken, niet. Dus ik hoop dat hij het heel lang volhoudt. Nou ja, jullie gaan het vanzelf merken. Ik zal vanzelf wel zeggen hoe of wat. Het is nu 11:30. Ik ben benieuwd hoe lang ik bezig ben. Ik ga ze niet allemaal vandaag kunnen schoonmaken, dat weet ik nu al. En ik heb ook bedacht, jullie horen bakkers op de achtergrond snurken. Ik heb ook bedacht dat ik eerst alles schoonmaak en in de vriezer gooi. Ja, niet gooien, leggen. En als ik dan alles heb schoongemaakt, ik denk dat ik er 2 dagen vooruit trek. Dat ik dan ze daarna op ons gemak dat we ze dan gaan verwerken. Want we moeten nog wodka halen. Want we willen pruime liqueur maken. Pruime jam. Pruime op suikerwater, zeg maar. Dan blijven ze lang goed. En dan kan je ze weer gebruiken. Moet de andere kant op choppen. Dan kan je ze weer gebruiken voor een taarten en een beslags, zeg maar. En dat is eigenlijk, ja, en kompot misschien ook nog wel. Ligt er echt aan hoeveel kilo we eruit hebben. Ik vind wel dat je nog best wel veel vruchtvlees soms eraan laat zitten. Ja, sommige zijn natuurlijk niet helemaal rijp. Maar ja, anders gaan die honden opeten. Genoeg gekletst. Ik ga dit klusje klaren. En misschien wel. En ga luisteren naar het gesnurk van bakkes. Je hebt het ook heel zwaar, want die moest vanochtend ook al voor 5 uur uit bed. Nee, dus ligt niet in bed, maar ze moest ook wakker worden. Vergiet nummer 1 is leeg. Yay! 40 minuten verder. Dus vergiet 2 ga ik zo aan beginnen. Ik ga eerst zo even bij Patrick kijken of dat alles goed gaat. En ik heb het gewogen, want ik heb 2 dezelfde bakken. Dus ik heb eerst deze weegschaal gezet. Toen op 0 gezet. En dan hebben we eraf gehaald. En dan, dus dan heb je hem inclusief bak gerekend. Deze erop gezet. En wat denk je? Ruim 2 kilo. Dus daar heb ik al genoteerd. En dan ga ik die in een zak doen. Nu zet ik hier in de koelkast. En dan kan ik straks alle zakken in de vriezer gaan stoppen. En op de zakken schrijf ik ook even op hoeveel erin zit. Zodat ik straks makkelijker alles kan verwerken. En als je nou benieuwd bent, hoeveel heb je dan gedaan? Nou, je hebt het gezien, vergiet. Nou, dit was een laagje. Deze bak had zo'n laagje, denk ik. Nog ineens de helft. Ja, wel de helft, denk ik. Nee, nee, zoiets. En dat is maar een heel, heel dun laag kratje. En dan weer nog zo'n klapkrat, zo'n boodschappenkrat. Die moet nog gedaan worden. Ik zei, ik denk dat ik er 2 dagen over doe. Ik denk dat ik er een hele week over doe. Ach ja, zo doe je maar wat. En de hele tafel zat onder, dus ik
kon het niet meer. Ik wilde laten zien van, ah, hij is klaar, de eerste vergiet. Want het statief staat hier ook bij de tafel. Maar ik zat helemaal onder. Maar ook echt tot aan mijn ellebogen zat ik helemaal onder de daddy. Want wat heb ik nou, in het begin deed ik heel de tijd met die, met dat rietje. Deed ik hem zeg maar in het gaatje. Op het gaatje waar je, waar die mede zeg maar aan een, met een steeltje aan je boom hangt. Net als een kers, die hangt ook aan een steeltje en een pruim dus ook. Maar dan deed ik hem via die, dat gaatje, deed ik hem helemaal door de midden zo, plurp. Deed ik hem helemaal langs in, zo, en dan kwam hij daar langs eruit. Maar, dan heb je dus meer vruchtvlees, wat er dus bij je aan zit. Dat wil ik niet, ik wil het vruchtvlees ook hebben. Dus ben ik aan de andere kant begonnen. Dus aan de bolling kant. En dat ging veel beter. Maar dat betekende wel dat er af en toe wat sap kwam. Dus niet vruchtvlees, maar af en toe ineens pop, sap aan de andere kant van mijn rietje. Want dan ben je zo aan het prikken. Ben je zo met het onderkant van het rietje aan het prikken. Dat er een kwam dan langs deze kant. Plop. Dus het zat allemaal lekker onder. Nou, ik geef wat drinken. En mijn handen goed wassen, want het plakt allemaal weg. En dan ga ik de eerste zak maar eventjes in een zakje doen. En in de koelkast leggen. Ik zat net even te wat drinken. En dan loop ik gelijk even naar Patrick. Vraag hoe het daar gaat. Of het lukt met alle dingen bestellen of vinden op internet. Het was af en toe best wel een klusje. Want je moet heel veel dingen vertalen. Nou, hij heeft in ieder geval de accu voor de auto besteld. Nieuwe filters voor het zwembad. Want die moesten we ook nog hebben. Want die konden we nergens in de winkels vinden. Niet van het juiste formaat die we nodig hadden. Ja, bij de Obi. Maar daar waren ze stervensduur. OB is zeg maar de bouwmarkt. En olie moest je ook nog hebben. En de pootaardappelen, helaas, die zijn op waar die ze had gevonden. Dus ja, dan volgend jaar gingen we toch al meer aardappels zetten. Nog meer als dat we nu weer hebben gedaan. Dus, nou ging hij lensdoosje pakken. Want daarom was hij dus even binnengekomen. Lensdoosje pakken en dan gaat hij de lenzen bestellen. Nou, ik ga nog een heel klein beetje beginnen aan de tweede vergiet van de pruimen. En dan gaan we eerst zo meteen wat lunchen. Nou, hier zou ook geen regen voorspeld zijn. Maar ja, jij hebt vanochtend het nieuws van Nederland gekeken met het weersbericht, meneer. Meneer Van Geeltje. Ik zal even uw hoofd in beeld brengen, want ik ben voor de rest in uw zwemkleding. Want we komen net uit het zwembad. Maar ja, het regent. Dus ja, alle luiken moesten nog dicht. Ja, ik mag het natuurlijk worden. Ja. Mag het worden ook? Nee, die luiken moesten dicht. En de autoramen moesten nog dicht. Ja, dan doen we maar even een pauzetje, hè? Wat drinken en luisteren naar de regen. Nu ga je het zelf. Pak je ook echt zo'n harde schopborstel om de stof eruit te halen bij die hond. Volgens mij heeft er eentje in de gravel lopen rollen en in het zand. En vind je het lekker bakbak, zo'n harde borstel over de rug. Pak eens. Ja, jij vindt dat lekker, die harde massage. Ik snap er helemaal niks van. Ze gaat er ook echt voor zitten met die kont. Die gaat ze nog hangen zo meteen. Oh, gekke hond. Gekke hond, dat vind je toch helemaal niet lekker? Ik had toch niet gezegd dat het lekker is? Meer? Jawel, nog meer, nog meer, nog meer. Bak, bak. Jullie hadden gezien dat het net regende. Ja, dat was goed en wel nog geen 10 minuten. Maar er is wat vocht naar beneden gevallen voor de tuin. Lange na niet genoeg, maar er is wat gevallen. Het is ook wat later, want het is nu 6:30. Kwart voor zeven is het inmiddels. Kwart voor zeven alweer, want we hadden vanmiddag nog gezellig even visite. Daarna zijn wij het zwembad ingedoken. Dus de pruimen zijn nog niet verder gegaan. Ik heb nog een halve vergiet gedaan. Dus nu gaan we genieten van onze avond. En ik denk dat we vroeg in bed liggen. Vond je deze vlog wel leuk? Duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren. En laat een leuke reactie achter. En dan zien we je heel graag morgen weer. Tot morgen. Doei doei.